Goedenavond, het is woensdag 27 april en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Ik ben er helemaal klaar voor. Ja, oranje boven. Oude en vertrouwde plaatjes vandaag. En oud zeker, want het was alweer een tijdje geleden dat Koningsdag er zo uitzag. In Kloetingen werd traditiegetrouw flink uitgepakt met optredens en verschillende activiteiten. Zoals ringrijden op alles met een wiel en zonder motor. Het feest in Kloetingen trok veel mensen, ook van buiten het dorp. Ja. En dat kunt u thuis niet vinden in Nieuwdorp? Jawel, er waren spelletjes. Maar ja, Er waren spelletjes. ja, er waren spelletjes, maar ja, dan zijn dat andere kinderen. Nee, het is leuker met de kleinkinderen, toch? Ik kijk echt wel uit naar Koningsdag in Kloetingen. Mijn broer is in Brabant gewoond, dus die kijkt uit naar carnaval. Gelukkig hebben we dat hier niet, maar hier hebben we dan weer Koningsdag als compensatie. Naar Goesdam. Daar werd aan de Oekraïense vluchtelingen die in de Marnixflat wonen een stoomcursus Koningsdag gegeven. Inclusief het eten van een tompoes. Yes, it's very tasty. Thank you. And she eats also. Maar niet iedereen had meegekregen dat calorieën vandaag niet tellen. It looks good, but I can't because I have to look very good. In Kortgene geen speciale activiteiten, maar zoals altijd tentje, eten, bandje. En dat is ook wel zo fijn. Ja, het is feest, hè? En ik ben een import Kortgeense, moet ik eigenlijk zeggen. Maar ze maken er ieder jaar wel weer een feestje van. Ja, het is heel anders, maar sowieso hè, afgelopen jaren. Ja, gewoon gezelligheid, elkaar weer ontmoeten, leuke spulletjes en spelletjes voor die kinderen. Ja, gezellig met z'n allen bij elkaar en leuke activiteiten voor de kinderen. Dus zeker leuk om elkaar weer zo te zien. En uitgerekend de meest uitgedoste bezoekers komen uit België. Mijn moeder is een Nederlandse. Ik heb altijd in België gewoond. Maar dat is er met de paplepel ingeduwd. Zullen ze in België zeggen als u hier zo op tv zo terugzien in Nederlandse vlag gehuld? Dat begrijpen ze in België niet. Snappen ze niet. Snappen ze niet. Nee. De 39-jarige man uit Zaamslag, die dinsdagavond bij een eenzijdig ongeluk met zijn auto over de kop sloeg, blijkt zwaar onder invloed geweest te zijn. Hij had zowel alcohol als drugs gebruikt. Er zat ook een 2-jarig jongetje in de auto. Het kindje raakte licht gewond. De man sloeg op de Graaf Jansdijk in de buurt van Axel over de kop en verliet daarna de plek van het ongeluk. Hij probeerde zich vergeefs voor de politie te verstoppen in het water, maar werd na een korte zoektocht uit de rietkragen geplukt. In de haven van Vlissingen is gisteren bijna 1500 kilo cocaïne gevonden. De douane vond de lading drugs tijdens een controle op fruit in de haven. Zo werd begin deze maand 200 kilo cocaïne gevonden die onder een schip was vastgemaakt. Er zijn veel tekorten in de zorg, ook voornamelijk in de ouderenzorg. En iedereen heeft natuurlijk ontzettend hard gewerkt de afgelopen jaar met corona. Dus ook alle medewerkers zijn echt toe aan vakantie. Dus alle hulp die we in de zomer extra kunnen krijgen van de studenten is gewoon van harte welkom. Studenten kunnen daarom deze zomer naar Zeeland komen om te werken in de ouderenzorg. Het project heeft de naam Zomerzorg gekregen. We bieden studenten die een opleiding doen in de zorg, bieden wij een vakantiebaantje aan hier in Zeeland. En daarbij zorgen we ook voor huisvesting. Dus ze moeten minimaal 24 uur per week aan het werk. En daarnaast houden ze tijd over om te genieten van de zee en het strand en al het andere moois wat Zeeland te bieden heeft. Op die manier wordt het vaste personeel in de zomer een beetje ontzorgd. Wat verwachten jullie van het project? Nou, we hebben 7 deelnemende organisaties en we hopen bij iedere organisatie 2 studenten te plaatsen. Dus 14 studenten die naar Zeeland komen. Succes! Dankjewel! 1,5 jaar lang stonden ze op het bouwterrein van de Nieuwe Sluis in Terneuzen. 10 meters hoge torenkranen. Maar ze zijn niet meer nodig en worden nu 1 voor 1 afgebroken. Dat betekent dat de kraanmachinisten afscheid moeten nemen van hun werkplek en van het bijzondere uitzicht. When the sun is going down, it's really beautiful to see that. When we have time, sometimes we don't have time to even know that you are in a crane. Op een werkdag zat de kraanmachinist 9 uur achter elkaar in de cabine van de bijna 60 meter hoge torenkraan. We eat over there, we take our breaks over there. We just come down if it's really necessary.
For the bathroom? Yeah, exactly, for the bathroom. And then we just stay there working all day long. Voor Adriano stopt het werk op het bouwterrein nu. En niet alleen voor hem, ook zijn baas is bijna klaar met de werkzaamheden op het terrein. Het betonwerk en het buitenhoofd is vergereed. Dus daar waren de torenkranen specifiek voor bedoeld. En op het maaiveld komen nu de nieuwe werkzaamheden die, waar de torenkranen dus ook gewoon voor in de weg staan. Dus dat gaat met andere kranen uitgevoerd worden. De eerste 2 torenkranen zijn inmiddels afgebroken. De laatste verdwijnt in juli of augustus. We hadden op deze Koningsdag een vrij groot verschil in weerbeeld, want op Schouwen en in de kustzone van Walcheren was het lang bewolkt, terwijl het verder landinwaarts vanochtend al zonnig was. Daar kwamen er vooral wat stapelwolken bij. En de temperatuur was ernaar, met maximaal 11 tot 13 graden aan de kust, tot om en nabij de 15 in het binnenland. Toch zal het vannacht op de meeste plaatsen helder zijn en daardoor zal het koud worden met minimumtemperaturen van 3 tot 4 graden en een zwakke noordoostenwind. Morgen is die wind zwak tot matig en zit dan duidelijk in de noordoosthoek. Daardoor is het morgen ook aan zee overwegend zonnig en de zon doet de temperatuur goed, die klimt naar maxima van 14 tot 16 graden. Vrijdag komt er meer bewolking, maar dat is vooral middelbare en hoge bewolking en het is ook dan 14 tot 16 graden. Maar in het weekend krijgen we weer een echte noordenwind. Zaterdag zijn er echte bewolkte momenten en kan er een buitje vallen. En zondag op de 1 mei zal het ook zeker niet warm zijn met middagtemperatuur rond 13 graden en windkracht 3 tot 4 overdag. En tot zover. Nog een fijne avond en graag tot morgen.